De Nieuwsinkopers is naar het Friese dorp Zurich gereden, want bewoners zijn teleurgesteld en boos op de politiek, omdat de politiek, ondanks eerder gemaakte plannen, een enorm windmolenpark gaat neerzetten. En dat is vlakbij dit dorp, Saïda Magé. Waar zijn de mensen nou eigenlijk het meest teleurgesteld over? Vooral dat ze niet gehoord worden eigenlijk. Want Albert Koers, die hoorde misschien ook al eerder in de uitzending voorbij komen, die was betrokken bij plannen eerder. Albert, je bent door de hele provincie getrokken om mensen te informeren en om ze erbij te betrekken. Daar kwam vervolgens een plan uitrollen. In eerste instantie reageerden ze daar enthousiast op vanuit de provincie. Maar op een gegeven moment kreeg hij een bericht van, het plan ligt in de prullenbak. En wat was daar de motivatie? Wat voor motivatie lag daarachter vanuit de provincie? Nou ja, ik ben niet verder gekomen dan dat eigenlijk puur politieke redenen zijn geweest. De coalitie was verdeeld. En de coalitie kon het niet eens worden. Ja, en toen moest de politiek eigenlijk kiezen van, gaan we met dit plan door met het risico dat de coalitie uit elkaar zal vallen? Of willen we de coalitie in stand houden? Nou ja, en dan maar met dit plan weg. Dus we hebben inderdaad een jaar lang, maar ook met steun van de provincie, hoor, en van de toenmalige gedeputeerde Hans Konst, hebben we een heel plan gemaakt, waar ook heel Friesland mee bezig was op een gegeven moment, met bijeenkomsten door de hele provincie. En daar kwam een plan uit met 6 windparken, helemaal verspreid over de provincie, eerlijk delen van lust en lasten. Ja, en dat is door politieke overwegingen gesneuveld. Heel jammer. Ja, wat vindt u daar nou van? Nou ja, wij vonden dat natuurlijk in die tijd vreselijk. En ik denk ook dat het ook een gemiste kans is, omdat het laat zien wat burgers in de samenleving voor elkaar kunnen krijgen. En die kans is dus gewoon gemist. En dat is heel jammer. En dat geldt eigenlijk ook voor hier. Ook hier hebben we gezegd van, geef ons nou de kans om zelf een plan te maken. Hier, dan hebben we het over dus die 9 molens. Precies, waarom we hier vandaag naartoe gereden zijn. Ja, Dien de Boer. Ja, nu ook is er weer een grote groep mensen naast de groep van Albert. Nog weer een groep. Er zijn dus weer meer mensen die zich hard maken om te voorkomen dat deze megamolens, die heel erg hoog worden, wordt het hoogste windmolenpark van Nederland, hier komen. En deze molens passen niet bij de aard en de schaal van het landschap. En de winstopstrijkende partijen gaan er met het geld vandoor. En de burgers kunnen best leven met windenergie natuurlijk, want er staan hier al molens. Maar deze windenergie en de opbrengsten daarvan zouden meer naar de burgers moeten gaan. En in een vorm waarbij de bevolking erbij wordt betrokken. Nu is er een plan want dat gemaakt. is inderdaad, want dat is vooral wat jullie zo boos maakt, dat er niet naar jullie wordt geluisterd. En ik denk dat de luisteraar ook die emotie wel hoort thuis. Ik zie het ook, want u zit naast me. Want die pijn zit hem niet alleen bij dat die eerdere plannen dus zijn gesneuveld, waar Albert bij betrokken was. Maar ook nu, tijdens inspraakavonden, merk je ook van, ze luisteren eigenlijk niet naar me. Maar waar merk je dat precies aan? Dat merk je op avonden waarop er informatie wordt gegeven. Alleen maar informatie en niet geluisterd. De allerlaatste kans in het hele besluitvormingsproces was door hoorzitting. Daar hebben mensen prachtig gesproken, divers. Vanuit een hele grote emotionele betrokkenheid, maar ook vanuit verstandelijk met alle feiten. En op het eind van prachtige hoorzittingen kwam de betreffende bestuurder, de heer Kielstra, die en fysiek en verbaal liet zien dat hij alles terzijde schoof en ons gewoon ontkende. Alles wat er gezegd werd, tot iemand huilend wegliep met, ik kom wel bij u met mijn zoontje als die ziek is. Want deze molens hebben waarschijnlijk ook risico's nemen ze met zich mee voor de volksgezondheid. Maar dat is in ieder geval iets wat jullie graag onderzocht willen hebben, van of dat inderdaad het geval is. We hebben meneer Kielstra overigens uitgenodigd, maar hij kon er vandaag niet bij zijn. Douwe Hoogland wel, vice-fractievoorzitter van de PvdA hier bij de Provinciale Staten. Hoe luistert u hiernaar? Ja, ten eerste vind ik het jammer dat Kielstra hier niet zelf is. Want hij zou hier wel moeten zijn. Dat vind ik ook als statenlid. Ik vind hij is verantwoordelijk bestuurder en hij hoort met de mensen te praten. Alle voorgaande besluiten, er was 1 rode draad en dat moest draagvlak zijn. En dat draagvlak, dat hebben we ook altijd in de besluiten wel naar voren gebracht. Zelfs in moties en amendementen, weet ik het allemaal, is dat wel naar voren gebracht. Maar uiteindelijk is dat gevoel bij de burgers niet geland. En wij als Partij van de Arbeid zeggen van, nou ja, dat is toch een gemiste kans
om gezamenlijk met die burgers toch tot een goed plan te komen. Maar u kunt daar invloed op uitoefenen. Ja, wij kunnen daar invloed op uitoefenen. Maar u weet ook, de politiek is de helft plus 1. En wij hebben dat ook echt geprobeerd. En we hebben ook geprobeerd om dat luisterend oor te zijn. Om ook daar veranderingen aan te brengen. En dat is tot nu toe niet gelukt. Is het schadelijk voor de politiek, denkt u? Ja, ik vind het schadelijk voor de politiek, omdat wij niet in staat zijn geweest om juist dat draagvlak wel te creëren. En het laat niet onverlet. Ik zit hier ook met 2 mensen in deze bus. Waar ik het gevoel bij heb dat het serieuze mensen zijn, die ook serieus naar deze materie willen kijken. En ook niet pertinent tegen windenergie zijn, maar toch willen kijken van wat is er nu mogelijk in dit gebied om juist wel aan die opgave van die 36 megawatt, wat een besluit is, waar we dan ook aan moeten voldoen, hoe je dat in zo'n gebied kan plaats laten vinden. Met wel draagvlak. En daar hoort ook de vergoeding bij. Maar ik denk dat vergoeding niet het eerste is. Maar het gaat vooral ook om de planologische impact, zeg maar. Dat op goede manier terechtkomt. Maar ik kan me voorstellen dat de verantwoordelijke, meneer Kielstra dan in dit geval, dat ook liever doet. Met draagvlak vanuit de Friese. Maar waarom heeft hij dan toch voor gekozen, denkt u? Waarom heeft hij toch voor dit plan gekozen? Ondanks dat hij weet dat het op zoveel weerstand stuit. Ja, het is dat weet ik niet direct. Er staat natuurlijk ook een facet nog in van dat er een omgevingsadviesraad ingericht was om juist ook dat proces te voeren. Nou, daar heeft hij goed naar geluisterd, denk ik. Op zijn manier. En daar heeft hij ook de waarde aan toegekend dat juist de draagvlak zou moeten creëren. Nou, daar heb ik ook altijd in geloofd, eerlijk als politicus. Ik denk van, nou, dat is goed, omgevingsadviesraad, prima, hebben ook partijen ingezeten. Maar uiteindelijk is dat dus in de prullenmand. En dan kom je op een moment dat je zegt van, dus de werkelijkheid van de dag is toch anders dan dat uiteindelijk het doel van zo'n OR was. En zo'n omgevingsadviesraad. En dan zeg ik van, nou, dan moet je toch kijken van wat vindt er nu plaats? En hoe zou je dat dan nog kunnen veranderen? Of hoe zou je dat nog kunnen beïnvloeden? Ja. Mag ik daarop aanvullen? Want dat is misschien voor meneer Hoogland wat lastig om dat te zeggen. Maar ik heb de stellige indruk, hoe lang ben ik er nou mee bezig? 5 jaar, 6 jaar. Dat eigenlijk de zakelijke belangen de overhand in dit dossier hebben. Dat is de belangen van commerciële partijen, dat die belangrijker zijn dan de belangen van mensen en van burgers. En ik zou nog willen benadrukken van, natuurlijk het proces is één kant, dat is niet goed gelopen. Maar ik vind ook echt die gezondheidsrisico's, die moeten onderzocht worden voordat je een besluit kunt nemen. Ja, want waar baseren jullie dat op? Dat er gezondheidsrisico's mogelijk aan verbonden zitten? Er zijn wetenschappelijke studies uit Duitsland. Dan heb ik het niet over internetverhalen en weet ik wat. Dan heb ik het over wetenschappelijke publicaties. In Duitsland is een speciaal instituut dat kijkt naar infrasoongeluid en hartkwalen. Dat is een speciaal onderzoekprogramma. Daar moet eerst naar gekeken worden. Voordat ze gebouwd worden. En Dien, ik zag jou net driftig knikken. Je haalt ook een A4'tje. Hield je naar voren met 2 foto's? Omschrijf eens wat daarop te zien is. Meneer Hoogland heeft het over de dag. En dan hoe het nu is in de dorpen, verschillende dorpen, zijn grote ruzies. Er zijn mensen ziek van deze molens nog voordat deze molens er staan. Omdat ze al zo'n lange geschiedenis hebben met ontkend worden door de politiek. En dus houdt u een A4'tje voor me met 2 foto's. Ik zie dezelfde bank op beide foto's. Maar eentje staat een doos met papieren. Er is heel veel contact geweest met de initiatiefnemers, wat ik noem de geldopstrijkende partij. En minimaal contact met de omwonenden. Ja, maar we hebben nog 3 weken voordat dit besluit genomen wordt. Hebben jullie hoop dat het goed gaat komen? En dat er alsnog misschien toch wel naar jullie geluisterd wordt? Kijk heel veel naar Albert. Nou, ik durf er ook absoluut geen voorspelling in te doen. Ik hoop het natuurlijk wel. En nogmaals, ook al besluit de politiek, we gaan hiermee door, dan is het verhaal nog niet klaar, want dan hebben we nog de juridische weg. En dus het laatste woord is hier sowieso. Uiteindelijk komt het allemaal bij de Raad van State terecht. Ik moet het helaas hierbij houden. Succes met jullie strijd. En dank jullie wel voor de komst naar de bus.